nog 3 zitten doen. Daddy, just once let me go play with her. Oh, She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me? Welcome back to another pivotal night of your thriving new career, where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible. We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices. Using the keypad below, please type the first few letters of the musical selection you would prefer. It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. Thank you for selecting Casual Bongos. Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount. Please enjoy the rest of your descent. Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage. Great, it looks like everything is as it should be in Ballora Gallery. Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage. Great, it looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. There is no need to check on Baby tonight. Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium. Ik ben hier al gegaan, dus ik ga niet naar hier. Dan krijg je zeg maar een verhaal van hoe heet het, van Laura, van Baby. Uit mijn hoofd, nou praten zo of zo, praten of zo. Over hoe de verhaal, zeg maar, hoe het zeg maar gegaan is, hoe het verhaal is en zo, je weet wel. Dus als ik daar ga, kan ik wel daarheen gaan. Maar dat doe ik niet. Maar ik kan het wel doen. Ik kan het doen van het video. Why not? Dat is wel leuk. Doe ik gewoon dit laatste, dan ben ik klaar. Motion trigger, circus gallery Ik ga het event. verhaal horen. Ik heb dit tijdje niet meer gespeeld, dus ik mis het. Oh ja, wat? Nee. Oh nee. Ik ben dom. Motion trigger, circus gallery Ik moest event. niet op de S drukken, de C bedoel ik. Want ik heb de C gedrukt terwijl ik... Funtime Auditorium maintenance vent opened. Snap je wat ik bedoel? Maar... Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible.
Proceed forward to reach the parts and service room. We moeten op Foxy die flashlight. Ik ben bang dat ik jumpscare krijg. Ik ben heel gefocust in dit spel, body service. Weet je wat het is? Wel naar die ik heb per ongeluk op de tint gedrukt, maar ja, ik heb beter horen, maar ik was het. Ik ben heel gefocust met daarom ik praat wel, maar ik bedoel meer van ik heb het gedaan. Maar de vraag is... Motion trigger, parts and service. Great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier. The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw. To reach it, we will first need to open the faceplates. You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible. Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it. Weet je wat het is, mensen? Als ik zeg maar iets, echt iets, als ik iets zeg maar, dan moet ik echt gaan focussen. Ik kan niet, als ik ga praten en ik ga zo zeg maar leuk praten, dan gaat het fout, weet je. Dat risico wil ik niet afstaan. Maar het maakt niet uit, want soms leren we ervan. Maar het is een tijdje geleden dit, daarom het is echt leuk om dit weer te spelen eigenlijk. Great. Now locate the button under his left cheek and press it. Great. Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye. Wacht, verder, als ik dit heb gedaan, wacht, ik ga eerst kijken op mijn telefoon welke deel dat was. Dat is deel 1. Ik was ook in... Even kijken, even mijn video's, deel 1. Deel 1. Dus deel 1 zonder reacties, oké, dat is zonder reacties. Waar is deel 2? Deel 2, deel 2, deel 2, deel 2. Deel 2, deel 2, deel 2. Ik zit te kijken of waar het deel 2 is. Ik had deel 2 gemaakt, maar waar is het? Dit is deel 1. Oh, dit sinds heb ik niet deel 2 gemaakt. Oké, dan is dit deel 2. Oh ja, waar moet ik kleren? Hier, daar op de naam. Great. Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose. Oh, dat was de eer. En nu is het... Dat laat je Good job. The faceplate should now be open. Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet. Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module. Dat gaat echt lijp. Hoe zeg je dat? Dat
gaat lijpen. Dat gaat lijpen. Dat gaat lijpen werk voor ons worden, of niet? Het moet niet verpest worden. Yes! Great job. You've acquired both power modules. This completes your tasks for the night. Please exit the building through Funtime Auditorium, and we'll see you back here again tomorrow. Ik heb het gedaan. Dus ja. Ik ben blij. Oh, niet dit weer. Denk ik even op dit. Weet je wat? Heeft het toch geen. Ga schrikken, ga schrikken, ga schrikken, ga schrikken. Daddy, she can make balloons. Nacht 4. Have you seen her make balloons? Dat is denk ik echt de Oh, moeilijkste. Daddy, let me go to her. Gewoon moeite mee, weet je, is gewoon moeite mee. Dat is het. We hebben al Funtime Foxy gehad. Gelukkig. Shh, be still and quiet. You've been sleeping for quite a while. I think they noticed that you never left the building last night. The cameras were searching for you, but they couldn't find you. I have you hidden too well. I kidnapped you. Don't be afraid. I'm not going to hurt you. I am only going to keep you for a little while. Try not to wiggle, though. You're inside something that came from my old pizzeria. I don't think it was ever used. At least not the way it was meant to be used. Too dangerous. It's just big enough for one person to fit inside, but just barely. Ja. Ik hoop dat ik dit... You're in the scooping room. Ja. Do you know why they call it the scooping room? It's because, dummy, this is the room where they use the scooper. Ik kan niet meer praten. I thought that would be obvious. Isn't that a fun name for something? The scooper. It sounds like something you would use for ice cream, or custard, or sprinkles. It sounds like something you would want at your birthday party to ensure that you get a heaping portion of every good thing. I wonder, though, if you were a freshly opened pint of ice cream, how you would feel about something with that name. Thankfully, I don't think a freshly opened pint of ice cream feels anything at all. Uh-oh. It sounds like someone else is in the building. Shh. Okay, bring her over. Forward. Dit is vet. One. Toen ik dit eerste keer ging spelen, Okay, was stop. het superleuk. Set her down. Maar ik Watch ben the nog step. nooit van zeg maar deel 2 of deel 3. What happened to it this time? Toen was ik echt... Just seems like these things can't go a day without breaking down. Toen dacht ik ga weer eens Who knows? It's always maar the nu heb ik same, een man. gaming laptop. Kind Dus, of hardware malfunction. maar toen had ik die... Well, hey, I have to be toen had ik somewhere in 15 minutes. hele And andere this place games. gives me the creeps. Andere games. We just get this over with. Andere horror games. It's all automated. We don't have to be here for it. Maar Just dit get her on niet. the rollers Maar toen and dacht we ik can ga go. weer dit spelen. Heb ik weer zin in. Dus
there's something very important that I've learned how to do over time. Do you know what that is? How to pretend. Do you ever play make-believe? Pretend to be one way when you are really the other. It's very important. But Laura never learns. But I do. Oh nee, wat gaat gebeuren? They think there is something wrong on the inside. En daarna gaat het open. En daarna The only thing that matters is knowing how to pretend. I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. Oké, ik wacht. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. Het is echt een moeilijke strategie. You don't want them to get too Daar loose. moet je mee. Trust me. Stel je voor als ik dit 1 keer of 2 keer of 3 keer en het lukt me niet, dan hou ik gewoon dit deel. Dat is het niet. Dus dan gaan we verder, morgen weer verder met dit spel. Ik beloof jullie, ik ga sowieso weer verder. Dus dan ga ik weer verder met dit spel. Maar voor nu, als dit niet echt niet lukt, voor nu, zeg maar. Als ik echt niet eruit kom met dit spel, dan hou ik dit gewoon vanavond weer zo. Oh ja, trouwens, het is vandaag dinsdag. Ik kan niet zien, want ik heb webcam. Webcam zit tussenin. Maakt extra moeilijk, zie je. Dit is al lachen. Je kan niet boos zijn. Waarom zou je boos zijn? Het heeft gewoon geen waarde om boos te zijn. Heb ik geleerd. Het is gewoon maar een spel. I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me.
Oké, dit is de laatste. Als ik dit weer mislukt, dan ga ik stoppen met deze video. I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me. Waarom ik zo kijk? Omdat ik geconcentreerd ben met dit strategie. Ik weet niet wat ik moet zeggen, ik ben gewoon lekker bezig met dit spel. Soms speel ik en ik zeg niks en soms speel ik en dan zeg ik wat, maar ja. Het belangrijkste is dat ik gewoon video's opneem. Ik kan wel zeggen, maar ja, soms praat wel met mijn video's, maar ik bedoel meer van ja. Of we hebben een minigame. Oh, gebeurt dit? Dit is wel super niet leuk. Dit, ik haat dit. Ja. Ik haat dit zo niet. Oh, dit is zo na dit. Dit is echt naar. I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me. Oké, ik hou met jullie en ik hoop dat ik het kan halen. Als ik het niet haal, dan ga ik stoppen met deze video. Kijk, hier moet ik klikken. Als ik het niet ga halen, dan ga ik stoppen met deze video. Ik wil
als iets soort van iets misgaat of zo, of iets werkt niet of zo, dan word ik wel boos. Maar met dat soort dingen word ik niet boos. Jumpscares, ja, weet je, hoort erbij in het. I'll open the faceplates for you. Dat is wel leuk. That way they can find you on the cameras. Leuk. Now all you have to do is wait. Dus ja. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Oké. Trust me. Ja, ik geloof je ook. Maar ik krijg steeds jumpscare, baby. Ik moet er iets aan doen. Maar ja. Ik wilde eigenlijk, oh ja. Ik wilde naar de custom nights. Ik kan me niet herinneren meer, maar ik denk. Toen ik dit heb gehaald. Was op computer, maar niet op deze computer wat ik nu heb. Oh, ik was echt in custom night. Niet normaal. Nou ja. Ik vond het jammer dat ik dat niet heb op video opgenomen. Dat ik dat heb gehad. Dat ik aan jullie wil laten zien dat op YouTube dat ik dit heb gehad. Ja, toen moest ik en dat verslaan uit mijn hoofd. Ja, dat was leuk. Maar toen was ik ook klaar van. Toen was ik ook klaar met die baby. Met die code en careful woorden en zo. Echt, dat is echt lijp irritant. Maar ja. Ik hoop niet dat ik boos ga worden of. Dat, ja, wat ik nu. Kijk, dit is ook nacht 4 en nacht 5. Precies hetzelfde frustratie, maar weet je, ik probeer een soort van, ik bedoel meer van, ik probeer niet boos te zijn. Als ik jumpscare krijg. Kijk, ik heb nu ook jumpscare gehad. Ik wil dat ook, zeg maar, een soort van, te voorkomen dat ik niet jumpscares krijg. Ik wil voorkomen dat ik niet ga boos worden. Ik ben niet boos. In plaats van boos ga ik huilen. Maar nu ben ik boos. Groot. I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Het is gewoon. Now all you have to do is wait. Dit spel is zo lijp, gewoon. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me. Dat is echt zo. Ja, jezus, is irritant. Oké. Ben je weg? Top. Ja, jij nog niet. Haha. Die andere wel. Hoe kan dat? En die ging ik ook even wikkelen aan de andere kant waar zij was. Ja. Dat is grappig gezien. Tegelijk zijn ze nu weer gelukkig. De vraag is, ga ik dit halen? Hoop ik wel. En ik zeg eerlijk, als ik dit ga halen, dan heb je een soort van shit complete. Dan krijgen we een soort van echt leuke muziek hier en dan ik weet niet hoe het ging, maar zoiets vrolijk. Als je dat hebt gehad en dan krijg je een soort van tv en dan krijg je popcorn en dat is echt leuk. Clara, dat is baby, dat maakt. Oké, we krijgen yes. Minikey, I love it.
fuck is dit voor spel, man? Even serieus. Ik ben klaar mee. Mensen, ik hoop dat jullie deze video leuk vinden. Ik ben weg van hier. Of ik ben weg van deze spel. I'll open the faceplates for you. Dit spel, omdat ik... That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. Weet je wat, ik ga nog een kans geven. Ik wil er weg. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. Dan ben ik helemaal klaar mee. You don't want them to get too loose. Trust me. Dit is lijp, gewoon, dit is gewoon echt gigantisch. Ik ben er klaar mee. Ja, waar is die is de location ook weer? Ja, was daar. Verplaats mijn webcam daar.